Kijk eens goed, wie komt daar aan? Kleine kraai. Ik zie hem staan. Kleine kraai, vertel ons gauw dat mooie verhaal van jou. Over jou met blote billen, dat is wat wij horen willen. Kleine kraai, o oh kleine kraai. Dat roze vogeltje ben ik. Mijn naam is Kleine Kraai. En samen met mijn mama woon ik in deze boom. Kijk, eerst was ik helemaal bloot. Toen kreeg ik pluisjes. En daarna kreeg ik veertjes. Maar mijn billen, die bleven roze. Mijn mama was een beetje bezorgd om mijn blote billen. Dus gingen we raad vragen aan de andere vogels. Kunt u Kleine Kraai helpen? Vroeg mama. Meester Ekster maakte een moeilijke rekensom. Maar hij kon me niet helpen. Kunt u Kleine Kraai helpen? Vroeg mama. Mevrouw Meeuw keek eens goed naar mijn billen. Maar ook zij kon me niet helpen. Kunt u Kleine Kraai helpen? Vroeg mama. Juffrouw Mus kon me niet helpen, dus riep ze haar zus. Kunt u Kleine Kraai helpen? Ook de zus van Mus kon niet helpen, dus riep ze haar andere zussen. Kunnen jullie Kleine Kraai helpen? Maar ook de andere zussen Mus konden mij niet helpen. Kunt u Kleine Kraai helpen? Vroeg mama. Dr. L luisterde eens goed. Maar zelfs hij kon me niet helpen. Kunt u Kleine Kraai helpen? Vroeg mama. Oma Kraai kon me gelukkig wel helpen. En ze begon te breien. Kijk eens, Kleine Kraai, wat oma heeft gemaakt voor jou, zei mama. Oh, een blauw broekje. Wat vond ik het een mooi broekje. Mama vond dat het broekje me goed stond. Zo wilde ik wel gaan buiten spelen. Hey! Mag ik meespelen? Nee, zei Duif. En ook Kip zei nee. En Koolmees zei nee, want wij vinden jouw broekje stom. Ik vond het zo gemeen dat ik huilend wegliep. Plotseling hoorde ik, help, ik kan niet zwemmen. Er was een babyvogel in de vijver gevallen. Ik dacht geen seconde na. Zo snel ik kon, trok ik mijn broekje uit. En plons! Zo kon ik de babyvogel uit het water trekken. Mama Merel kwam geschrokken aangelopen. En ze zei... Dankjewel, Kleine Kraai, voor het redden van mijn baby. De volgende dag stond ik in de krant. Kleine Kraai met blauw broekje redt baby Merel. Ik was een held. Mijn mama gaf me een dikke knuffel. Maar mama, zei ik, mijn billen jeuken zo. Er groeiden kleine veertjes om mijn billen. Dat betekent dat je het blauwe broekje niet meer aan hoeft, zei mama. Maar dat wil ik niet, zei ik. Want het blauwe broekje heeft van mij een held gemaakt. Kleine Kraai, die grote held, is er op zijn broek gesteld. Mama Kraai, die lieve schat, knipt in zijn broek.